Na de blessure van Brian van der Bussen moest Heerenveen op zoek naar een nieuwe doelman. Die werd gevonden in Denemarken. Kevin Steur Ellegaard tekende deze week een eenjarig contract in Friesland. De 27-jarige Ellegaard komt transfervrij over van Randers FC. I haven't trained for a long time and the player's been training for a long time now. So I come a little bit late into the season, but yeah, one or two weeks and I'm 100% fit and I'm looking forward to get started and train every day hard and hopefully I'll get my chance. Kevin Steur Ellegaard begint aan zijn derde buitenlandse avontuur. Al op 19-jarige leeftijd vertrok de doelman naar Manchester City. Hoewel hij slechts 4 competitieduels en een aantal bekerwedstrijden speelde, is Ellegaard zeer te spreken over zijn tijd in Engeland. He was very good. I learned a lot. And yeah, now I just need to use my experience here in Heerenveen. And but I'm very happy to be here. Via Blackpool kwam Ellegaard terecht in Duitsland bij Hertha BSC. Daar kwam hij in 2 seizoenen tijd niet verder dan 2 wedstrijden in het eerste elftal en dus besloot de Deen terug te keren naar zijn eigen land. Bij Randers keepte hij 3 geweldige jaren en toen kwam de belangstelling van Heerenveen. When Heerenveen is interested in you, you have to listen because it's a big club and we have good experience with the Danish players and yeah. Bak told me a lot of good things and Daniel Jensen also. So yeah, I'm just looking forward to get started and it was a new challenge for me. Yeah, you're 27 years old. This is the best period of your life, I think. I hope so. Maybe you know, we have to see, but I feel good and yeah, we have to see. Voorlopig geeft trainer Ron Jans de voorkeur onder de lat aan Kenny Steppen. En dus moet Ellegaard genoegen nemen met een plaatsje op de bank. Maar de Deen is vastbesloten om te gaan vechten voor zijn plek, want hij is niet naar Friesland gekomen voor een rol als reservedoelman. I want to play, but as I told you before, my season starts for 1 week ago, and the players has been training for maybe a month and a half, so I'm a little bit behind. But don't worry, I'll come and I'll challenge Kenny and see if I can beat him and get the spot. We wachten het af. Voorlopig heeft Ellegaard het in ieder geval uitstekend naar de zin in Heerenveen. The guys are really good. They're funny and they're really good players. They look very hungry, you know. So yeah, I'm happy to be here. Yeah, in the town, how is life in Heerenveen? Oh, I haven't seen anything yet. I've only been in the hotel. Maybe if you ask me the same question in a month or two. Dat doen we zeker. De komende 2 maanden heeft Ellegaard nog genoeg tijd om rond te kijken.